is een ongelofelijke sukkel. Ja, je staat op de Olympische Spelen. Het hoogst haalbare wat je kan halen. Je haalt überhaupt ook nog een finale. En dan vervolgens word je naar huis gestuurd. Ja, dat begrijp ik niet helemaal. Michel Bletterman wie lid van de ploeg die het kwalificatie voor de Spelen uitwon. Jury van Gelder die doet net mooi, maar mocht wel naar Rio de Janeiro. Bletterman die zit teleurgesteld thuis als reserve. Ja, ik had er ook kunnen staan. Ja, het is heel zuur om te horen dat hij naar huis is gestuurd. Ik had zijn plek graag in willen nemen. Dus het is echt, een zuur. Al rond de sneeuw pleitste Van Gelder hem voor de finale, maar deze oefening in de ringen. De nacht daarop had er Boetnut Olympisch dorp een drankje dien. De reacties uit de sportwereld op het voortsturen beminkt. Wat het hele verhaal ook is en of uitsluiting moreel gerechtvaardigd is of niet, ik vind het zo zielig voor Jury. Dit gun je niemand. Ik dronk gewoon bier buiten het dorp. Ik hoefde geen toestemming te vragen. Er zullen vast wel regels geweest zijn, maar ik deed dat gewoon. Eén vraag. Waarom, Jury? Ik kan er niet bij. Sportcoach Tjalling van den Berg is minder positief. De eerste gedachte is, hoe is het in godsnaam mogelijk dat je 3 keer in dezelfde fout waarom vallen? Dat is onmogelijk iets bizars. Eigenlijk gooi je alles voort. Hoe dom kun je wezen? Van den Berg denkt ook dat deze situatie effect heeft op de focus van de oerenturners, als Epke Zonderland. En in principe, Epke mag het nou doen. De druk lijkt op de schouders van Epke. Dat hoorde hij al, maar nou nog meer.